Wat is hier dan los? Ja, ik weet het eigenlijk niet, Frank. Een of ander transfeestje. Transfeestje in Lin bij Café Den Tegel. Ik weet niet wat ik me daar allemaal van moet voorstellen, Anouk. Maar wat dacht ze ervan? Ja, zullen we maar eens gaan kijken? Stel je een strak plan. Kom jongens, we gaan eens even kijken. Ja, dames en heren, hier is ze dan. Ruud, de opperchief van Café Den Tegel hier in Lin. Ruud, wie is het? Alles goed? Dank u wel. Ja, en wie komt zo op dat idee voor een transparty? Is om de jeugd een beetje meer in de tent te krijgen? Dat is de toekomst. Wil zo even zijn groetjes doen? Nee. Echt niet? Nee, dat is niet. Hij wil niet meer zijn groetjes doen, maar zo te zien aan de drankjes in zijn hang is het wel gezellig. Hey, fijne avond. Hoi hoi.